Ik heb nu een aardlekautomaat aangemaakt, maar wat zijn nou aftakkasten? Een aftakkast hoort bij een spanningsrail. Dit is een voorbeeld van een spanningsrail. We hebben hier de rail zelf, we hebben een voedingsunit en op de rail kunnen we een aftakkast klikken. En in die aftakkast kunnen automaten zitten, of bijvoorbeeld WCD's in een C-vorm, of een vaste aansluiting. Maar hoe maken we die in Use aan? In Use gaan we terug naar Use Options. We selecteren de aftakkasten. We maken een nieuwe fabrikant aan, bijvoorbeeld Siemens. De code, daar had ik wel iets voor opgezocht. We gaan bijvoorbeeld een D1 maken, dus 2 wandcontactdozen, 16 ampère, 30 mA. Dat zien we hier een voorbeeld. Dus hier zit de aardlekautomaat en hier zitten 2 WCD's. Dus de code is een D1. De materiaalcode is een NL2 80514. Aantal outputs is 1, want er zit maar 1 automaat in. Voltage is 32 volt, karakteristiek is B, 16 en 30 mA. Connectietype is 2 x WCD. En de fase zetten we op 1. Een bloknaam is voor later. Dus nu drukken we op Save. Producent Siemens bestaat niet. Aanmaken. Oké. Dus nu Use Options nogmaals starten. Dus we hebben hier algemeen en Siemens. Als ik nou nog een Siemens kast aan wil maken, bijvoorbeeld een K1 met 3 installatieautomaten, dan gaan we naar Use Options. We hebben al Siemens. De code is een K1. Materiaalcode is NL2:80518. Aantal outputs is 3, want er zitten 3 automaten in. De eerste is 230 volt. Het is een B-automaat. De stroom is 16 ampère. Lekstroom, die hebben we niet. Connectietype is vast. Fase 1. Een bloknaam nog even niet. Dit is 230 volt. Het is een B, 16 ampère. Vast. Fase 2. 230 volt. B. 16. Vast. En dit is fase 3. Nu drukken we op opslaan. En nu hebben we een K1 kast aangemaakt. Als we nu Use starten. Ik maak deze even leeg. Dan kunnen we hier Siemens selecteren. Hier zien we alleen de D1 kast, omdat we maar 1 output hebben geselecteerd. Als we nu 3 outputs willen hebben, dan kunnen we hier de K1 selecteren. Dus selecteer aftakkast. Nu hebben we een K1 kast geselecteerd. Wat kunnen we met een K1 kast? We zien hier in plaats van 1 groot vlak, 3 kleine vlakjes. Want het zijn 3 outputs. Als ik nu iets wil koppelen aan de eerste output, druk ik Shift in, ik selecteer de eerste output en ik selecteer de werkplek. Nu zie ik dat er werkplek 1 gekoppeld is aan output 1. Als ik nu werkplek 2 wil koppelen aan output 2, druk ik Shift in en ik selecteer de tweede output. We zien hier dat er een andere kleur tevoorschijn komt. Ook de cirkel is een andere kleur als ik hem selecteer. Nu kunnen we ook nog output 3 gebruiken. En output 3 heeft ook weer andere kleuren. Als ik deze selecteer en ik koppel deze verlichting aan, deze verlichting heeft al een subgroepnummer ingevuld.
er even een D1 van maken. D1. Als ik nu een D1 selecteer, zien we hier één groot vlak. Hier kunnen we alle verlichting aankoppelen die er in de tekening staat. Nu wordt er aangegeven dat er op fase L1 twee armaturen zitten. Dat is 116 watt. Op L2 ook en op L3 ook. We zien hier L1, L2, L3 en hier A, B, C. Bij nummeren zien we hier namelijk dat de subgroepnummers gezien worden als fase. Dus op het moment dat ik hier bijvoorbeeld dan in plaats van een C een B invul, dan zien we hier de getallen verschuiven. Hij zit in één keer niet meer op een L3, maar op een L2. Dus een C staat voor L2. Een B is L2, een C is L3 en een A is L1. Als ik nu een nieuwe rail teken en ik koppel de groepen aan de rail, dan zien we hier een D1 en een K1. We zien hier totaalvermogens. Nu kunnen we gaan nummeren. Het is een spanningsrail. Van links naar rechts. Start is 1. We willen de cascode, groepnummer en subgroepnummer. En dat er streepjes tussen komen te staan. Als ik nu op nummeren druk, dan moet ik wel eerst een railcode invullen. Dan zien we dat er bij de aftakkast 1 is 101, dus dat is van rail 1 kastje 1. Bij de K1 is rail 1 kastje 3, want hier staat er rail 1 ingevuld. Bij het armatuur staat rail 1 kastje 1 L1. En ook bij het andere armatuur is rail 1 kastje 1 code A. Die subgroepnummers die zullen niet vervangen worden omdat de subgroepnummers hier bekend zijn. Dus die kunnen we als schakelcodes gebruiken. Bij het K1 kastje, hier staan de groepnummers nog niet helemaal goed. Die async, om ze gelijk te stellen. Bij de K1 zien we hier dat in rail 1 kastje 3 output 1 zit. En deze is rail 1 kastje 3 output 2. En deze is rail 1 kastje 3 output 3. Dus dit kastje wordt netjes genummerd en de outputs worden netjes meegenummerd.